Excelsior 31 TV wordt mede mogelijk gemaakt door Shubi Reisen en Kapsalon De Look. Ja, Hielke, voor de wedstrijd stond Odin 59 tweede, jullie achtste. Maar daar heb ik in het veld weinig van gezien. Het verschil. Nee, dat geloof ik ook wel. Weet je, je staat na 50 minuten gewoon alweer met 1-0 achter. 50 seconden. Ja, 50 seconden. En ja, dan loop je eigenlijk gelijk vanaf minuut 1 achter de feiten aan. Ondanks de wind en de vele lange ballen hebben we waar we konden denk ik behoorlijk aan de bal gespeeld. Komen denk ik ook verdiend op 1-1. Ja, en dan valt eigenlijk weer te snel de 2-1. Loop je weer achter de feiten aan. En na rust krijg je weer zo'n doelpunt vanuit de ingooi dan tegen. Maar hij geeft eigenlijk de doelpunten te makkelijk weg. En dan is Odin gewoon een hele degelijke ploeg die gewoon goed weten wat ze doen met elkaar. En dan kom je er niet meer door. Nee, je zegt 2-1, die viel snel, maar het had ook wel zo 2-2 kunnen worden. Ja, als je een beetje meer geluk hebt, dan wordt het nog 2-2. Maar dat werd het dan niet. En het werd 3-1. Dus dat werd het nog moeilijker. Ik moet zeggen, we zaten er wel goed op, ook naar het einde wel. Maar het is allemaal leuk aan de bal. Maar uiteindelijk gaat het gewoon om de punten. Ja, ik had het net met de cameraman over. Tot de 16 loopt het allemaal mooi, ook met de paasjes onderling. En daarnaast een beetje afgelopen. Ja, we hebben toch wel een paar kansen gehad. Ik heb zelf nog 2 extra mogelijkheden gehad. Als je iets meer geluk hebt, maak je ook gewoon een doelpunt meer. Maar als je hier achterkomt tegen een Odin wat al heel stug is en wat vrij verdedigend speelt. Met een bepaalde tactiek die prima is. Ja, als je daar achter staat, dan wordt het nog lastiger. En dan zie je dat we niet bij machten zijn zeg maar, om die achterstand nog om te buigen. En toch, de laatste 10 minuten had ik het idee van, ja, weet je, dat valt me vaker op. Conditioneel zijn jullie heel goed. Vaak beter dan de tegenstander. Jullie begonnen te drukken. Yamaro had nog 2 kansen. Ik dacht, nou, het zou nog kunnen als 3-2 wordt. Ja, goed. Ik denk ook wel dat je het zag vanaf de zijkant. We hebben gewoon tot de laatste minuut gewoon doorgedaan. En op zich wel een redelijke wedstrijd afgeleverd. Alleen ja, je hebt geen punten. Dus je hebt er weinig aan. Dus geen 3 punten mee naar Rijs? Geen 3 punten mee. Dus volgende week weer een lastige thuiswedstrijd. Maar het wordt tijd dat we weer een paar puntjes pakken. Ja, want de concurrentie die komt ook naar boven. Dus het verschil met de promotie-degradatieplaats wordt steeds kleiner. Ja, nou goed, wij weten precies waar we staan in de competitie. En dat de kwaliteiten van ploegen dicht bij elkaar liggen. Je moet elke week staan en ben je net niet 100%, dan pak je geen punten. En vandaag was het net niet voldoende en dan ga je er gewoon af. Gaan we ze volgende week pakken, Joek? Dat gaan we doen. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Bedankt. Excelsior 31 TV wordt mede mogelijk gemaakt door Shubi Reisen en Kapsalon De Look.